Welkom, beste modaalspoorfanaat. Het is ondertussen een tijd geleden dat je van mij nog iets vernomen hebt. Ik en mijn compaan Koen Vermeulen zijn dan ook druk aan het bouwen aan een minibaan voor de minibaantjeswedstrijd 2018. Dit neemt niet weg dat ik even de tijd genomen heb om de baan van Floris Dilz te bezoeken, namelijk de Luikse Staalindustrie. Die baan draagt mijn persoonlijke interesse weg omwille van het onderwerp. Het bijzondere aan deze baan, waar hij intussen al een aantal jaar aan het bouwen is, dat is dat dit eigenlijk een momentopname is van de Luikse Staalindustrie uit de jaren 80. Er zijn mensen die fotografie toepassen voor het vastleggen van abandoned places en verlaten fabrieken. Floris doet dit bij wijze van spreken door modaalbouw. Hij noemt het zelf 3D schilderen. Binnenkort is deze baan te bezichtigen op de Grote Modaalspoor Expo 2018 in Leuven. Er is intussen veel veranderd. Genoeg gebabbeld. Je krijgt alvast een voorsmaakje aan de hand van de volgende filmmontage. Veel kijkgenot.